Maar waarom ga je maandag niet naar school? Omdat ik vakantie heb. Oh, je hebt vakantie. Ja. Oh, gezellig hè? Na de vuurwerk ga ik weer naar school. Mm. En mijn vader heeft vuurwerk, maar ik heb een auto die ik kan bellen plaatsen.
Sonando está pendiente por España es señal de NOS. Entonces, así nos puede compartir con vosotros. Y nos tiene aquí nada. Felicidades na Unitour. Nós também podemos compartilhar esse sinal de NOS com você. Die is een ratouasining. Dat is het ingewikkelde verhaal dat wij vanavond Nou, dan kun je gewoon voor je naar Facebook noemen ook. Daarom hebben we Jaap van Dissel gevraagd er vanavond bij te zijn. Als voorzitter van het Outbreak Management Team, het OMT. Hij zal uitleggen waarom we niet kunnen wachten. En ook waar we vanwege Omicron rekening mee moeten houden in de ziekenhuizen. Ik zal daarna zo kort mogelijk toelichten wat deze nieuwe lockdown concreet inhoudt. En vervolgens komt Hugo de Jonge aan het woord over wat er wordt voorbereid en klaargezet. Om deze 5e golf zo goed mogelijk voor te blijven en te doorstaan. Maar nu eerst het woord aan Jaap van Dissel. Dank u wel. Goedenavond, dames en heren. Het OMT acht de huidige situatie Hugo de Jonge aan het woord en hecht eraan om hier uitleg te geven van het OMT-advies. De afgelopen 2 jaar hebben we gezien dat verschillende virusvarianten van het coronavirus golven van infectie veroorzaakt in Nederland. En zoals u weet was de laatste variant die dat deed was natuurlijk de Delta-variant. En we hebben dagelijks nog enkele tienduizenden infecties ten gevolge van die variant. Toch lijkt de piek van deze golf achter ons te liggen. En dat komt natuurlijk niet in het laatst door de maatregelen die getroffen zijn enige tijd geleden door het kabinet. We zien daar nu de gunstige effecten van op het aantal nieuwe infecties. Tegelijkertijd realiseren we ons dat de bezetting van de ziekenhuizen nog steeds heel erg hoog is. Dat de druk op de huid achter ons te liggen. En dat komt natuurlijk niet in het laatst door de maatregelen die getroffen zijn enige tijd geleden door het kabinet. We zien daar nu de gunstige effecten van op het aantal nieuwe infecties. Tegelijkertijd realiseren we ons dat de bezetting van de ziekenhuizen nog steeds heel erg hoog is. Dat de druk op de huisartsenzorg hoog is, dat de druk op de verpleeghuizen hoog is. En ofschoon we zien dat de getallen dalen, zijn we er nog niet. Desalniettemin, ondanks dat het OMT zich realiseert dat we dus over die piek van de Delta-golf heen zijn, maakt het zich zorgen over de Omicron-variant en de opkomst daarvan. Die variant die zorgt momenteel nog maar voor een klein deel van de infecties in Nederland. Maar we weten dat dat door zijn zeer snelle verspreiding dat aandeel snel zal toenemen. En het is zo dat in Nederland, op grond van de eerste gegevens, we zien dat de toename ongeveer een verdubbeling inhoudt van het percentage dat aan Omicron kan worden toegeschreven van zo'n 2 tot 3 dagen. In Amsterdam ligt het percentage Omicron, heeft u misschien ook gisteren gehoord, al rond de 25% en waarschijnlijk vandaag weer wat hoger. En als je naar andere grote steden in Europa kijkt, van Londen weten we dat dat inmiddels al zo'n 70% is. Dus we gaan er vanuit dat die Omicron-variant zich snel zal verspreiden, ook in Nederland. En eigenlijk dat we voor, zo tussen kerst denken we en de jaarwisseling, de Omicron-variant ook dominant zal zijn. En dominant betekent in dit geval dat de meerderheid van de infecties in Nederland ten gevolge van die Omicron-variant optreedt. En dat betekent ook dat de Delta-variant daarmee verdrongen is. Het punt met de Omicron-variant, behalve dat we weten dat het zich heel snel kan verspreiden, en daar kunnen verschillende oorzaken voor zijn, weten we ook een aantal dingen nog niet. We weten wel dat, en daar kom ik zo natuurlijk verder op terug, wat we wel weten is dat die Omicron-variant zich kan onttrekken aan opgebouwde afweer ten gevolge van een doorgemaakte infectie of een eerdere vaccinatie, zeker als dat enige tijd terug is. En dat biedt dan uiteindelijk minder bescherming om die weer op te lopen. En waarom komt dat? Ja, dat komt eigenlijk omdat die Omicron-variant te veel afwijkt van het virus waarmee dat vaccin destijds gemaakt is. U moet het vergelijken, iemand trekt plotseling een andere jas aan en dan herken je hem niet meer. Dat is eigenlijk wat er gebeurt. Het afweersysteem kan hem eigenlijk niet goed herkennen, omdat die Omicron-variant aan de buitenzijde een ander gedaante aanneemt en op zich nog verder hetzelfde
vermogen heeft om de cel te infecteren. Nou, dat die Omicron-variant dat kan en dat we dus zien dat de opgebouwde afweer daar onvoldoende tegen beschermt, of in ieder geval veel minder dan tegen de huidige Delta-variant, dat is natuurlijk een flinke tegenvaller. Dat zult u begrijpen, want dat zet ons toch weer een beetje terug. Tegelijkertijd weten we ook dat boostervaccinaties, dus het geven van een derde vaccinatie na een volledige vaccinatiereeks van 2, tenzij het Janssen-vaccin natuurlijk gegeven is, dat dat een opfrissing geeft van het afweersysteem en ook maakt dat na die booster de bescherming tegen de Omicron-variant weer belangrijk toeneemt. Dus en niet alleen, moet ik misschien toevoegen, bescherming tegen infectie, maar ook bescherming tegen ernstige ziekten verwachten we. En dan is het op zich, begrijpt u, heel goed nieuws dat vorige week al besloten is, natuurlijk een beetje vooruitkijkend, omdat die Omicron-variant zijn schaduw vooruitwierp, om die booster-vaccinatiecampagne zeer sterk te versnellen, omdat dat momenteel natuurlijk heel erg belangrijk is. En dat betekent dat, hoop ik, dat iedereen daar ook gebruik van maakt. Hè, want we zijn als land het meest gebaat bij een hele grote opname van die boostervaccinatie. Ga die vooral halen. Maar ook denk ik een oproep aan degenen die nog niet gevaccineerd zijn om dat alsnog te doen. Want 2 initiële vaccinaties helpen ook, beschermen ook tegen de Omicron-variant. Nou, omdat die variant nieuw is, weten we ook een aantal dingen nog niet. En een van de meest belangrijke zaken waar we graag inzicht in zouden willen hebben, is hoe ziek je er nou van kan worden. Maar dat kan helaas nog enige tijd duren voordat we daar echt robuuste data over hebben. En dan zult u zich afvragen, ja, waarom is dat dan zo? Want het is toch eigenlijk, je hoeft maar om je heen te kijken en die infecties die zijn er, dat moet niet zo ingewikkeld zijn. Toch ligt dat iets complexer. Bijvoorbeeld, we zien in Engeland een hele snelle toename van die Omicron-variant. Inmiddels in Londen al zo'n 70%. U kunt zich voorstellen dat je dan kan kijken hoeveel ziekenhuisopnames zijn er ten gevolge van die variant. En daar zit natuurlijk altijd een zekere vertraging in, omdat je eerst ziek wordt en dan ongeveer een week ietsje later naar het ziekenhuis eventueel gaat. Het probleem is dat die variant zich niet vanaf het begin af aan even verdeelt over de populatie, dus over de bevolking. En als initieel meer jongeren dan ouderen die Omicron-variant oplopen, en dan kunt u zich voorstellen dat de getallen hoog zijn, maar dat je eigenlijk hele lage ziekenhuisopnames krijgt, domweg, omdat dat reflecteert dat de patiënten jong zijn. Dus voordat je voldoende verspreiding in de bevolking hebt, bijvoorbeeld in Engeland, die natuurlijk toch op Nederland voorloopt, en kan zien wat er gebeurt als kwetsbaren de ziekte krijgen, dat gaat gewoon even enige tijd kosten. En die tijd die hebben we in Nederland nodig, want je wilt voor de modellering natuurlijk heel graag weten hoe je dat moet invullen. En dat kunnen we momenteel simpelweg niet. Die onzekerheid die maakt dat onze modelleringen heel erg afhankelijk worden van aannames. En dat als we nu die modelleringen uitvoeren, dan zien we eigenlijk dat we, als je natuurlijk hele milde getallen invoert, dan gaat het. Maar als je minder optimistische getallen invoert en deels aanneemt dat die Omicron-variant eigenlijk op dezelfde wijze als het Delta-virus toch ook personen ziek kan maken. En dan zien we gewoon nu dat het aantal zieken wat we dan zullen krijgen vanwege de zeer snelle verspreiding van het virus zo hoog is dat het de eerste golf in Nederland kan overstijgen. En dat zou dus betekenen dat we door de Omicron-variant weer meer ziekenhuisbedden bezet zien door ernstig zieke patiënten en misschien ook meer IC-bedden als we in de eerste golf hebben gehad. En u kunt zich voorstellen dat dat met alle onzekerheden die we nu hebben toch tot grote zorg leidt en dat je daar graag het maximale aan wil doen om dat te voorkomen. Nou, dat is dan eigenlijk ook de reden dat het OMT natuurlijk na een prelude vorige week nu opnieuw het kabinet adviseerde, in dit geval om aanvullende maatregelen te nemen, behalve de boostercampagne, die natuurlijk al een week geleden ernstig of belangrijk versneld is, om aanvullende maatregelen te nemen. En die maatregelen die kunnen eigenlijk niet anders zijn dan een intensivering van de huidige maatregelen. En dan kom je al snel terug op een situatie als we vorig jaar rond kerst hebben gehad. Kunt zich het misschien goed herinneren, toen kwam de Alpha-variant als een duveltje uit het doosje, in dat geval uit Engeland. En moesten we plotseling ook intensiveren, omdat die Alpha-variant ten opzichte van de toen
circulerende variant besmettelijker was. Dus ja, eigenlijk samengevat, met zoveel onzekerheden over de eigenschappen van de Omicron-variant. Onzekerheid natuurlijk ook hoeveel personen uiteindelijk ingaan op de dringende oproep om toch die booster te halen. Onzekerheden met betrekking hoe ziek je ervan wordt, maar toch in potentie de grote impact van dit virus en zijn zeer snelle verspreiding, zodat je veel zieke mensen krijgt en naar verwachting dus ook relatief veel ernstig zieke patiënten, maakt dat het OMT uit voorzorg heeft geadviseerd om aanscherping van de maatregelen te gaan doen. Die maatregelen die nemen we dan om de verspreiding van de Omicron te vertragen. Daar kopen we als het ware tijd mee. En in die tijd kunnen we gebruik maken om ons verder voor te bereiden. Natuurlijk ook om iedereen de kans te geven van de boostervaccinatie gebruik te maken. Maar tevens gaat het niet alleen om een vertraging. Het gaat er ook om dat we denken dat we de huidige zorg die toch nog vanwege de hoge aantallen opgenomen patiënten erg onder druk staat, dat we ook die nog meer ruimte kunnen bieden en meer lucht kunnen geven, totdat deze volgende golf naar alle waarschijnlijkheid er toch aankomt. Veel onzekerheden nog, dat wil ik benadrukken. Het kan ook wel eens meezitten, maar dat hebben we helaas met het coronavirus nog niet vaak gehad. Maar in ieder geval een situatie die nu in de ogen van de OMT vroeg voor extra maatregelen. En u kunt er natuurlijk ook van uitgaan dat als het beeld op grond van informatie die we in Nederland gaan verkrijgen, maar ook vanuit het buitenland, gunstiger blijkt dan de aannames waarmee we nu hebben gerekend en we denken dat het meevalt, dan is het duidelijk dat het OMT als eerste ook weer het kabinet zal adviseren om de maatregelen af te bouwen. Daarbij wilde ik laten. Dank u wel. Heel veel dank voor deze heldere uitleg. Dat was het waarom. En dan nu over tot het hoe en wat. De nieuwe lockdown gaat in per morgenochtend zondag 19 december 5 uur 's morgens en duurt in principe tot en met vrijdag 14 januari. In de dagen voor 14 januari zullen we op basis van de situatie dan opnieuw wegen wat er nodig is en wat er op dat moment misschien weer wel kan. En natuurlijk, als de cijfers de komende weken meevallen, dan komen we eerder bij jullie terug. Maar u hebt het Jaap van Dissel net ook horen vertellen, er zijn gewoon nog heel veel onzekerheden. Wat betekent de lockdown concreet? Het betekent om te beginnen dat de norm voor thuisbezoek naar 2 gaat. Dus ontvang thuis maximaal 2 gasten vanaf 13 jaar. Buiten wordt 2 mensen de maximaal toegestane groepsgrootte, behalve als je met het eigen huishouden naar buiten gaat en met uitzondering van kerstavond, eerste en tweede kerstdag en de jaarwisseling. Op die dagen geldt maximaal 4 gasten thuis ontvangen en ook buiten een maximale groepsgrootte van 4 mensen. De lockdown betekent vervolgens dat alle winkels de deuren sluiten. Bestellen en afhalen aan de deur, het eerdere klik en collect, is wel toegestaan. Supermarkten, drogisterijen en andere essentiële winkels blijven open tot uiterlijk 8 uur 's avonds. En ook essentiële diensten als tankstations, bibliotheken en apotheken die blijven geopend. Het onderwijs sluit de deuren van groep 1 in het basisonderwijs tot en met de universiteiten. En in het verlengde daarvan sluit ook de buitenschoolse opvang. Voor kwetsbare leerlingen en studenten en voor kinderen van mensen met cruciale beroepen blijft noodopvang beschikbaar. Voor het onderwijs stellen we de einddatum van de lockdown op zondag 9 januari, omdat iedereen na de kerstvakantie natuurlijk meteen weer terug wil naar het onderwijs in de klas of in de collegezaal. Dat is gewoon heel belangrijk. Maar met alle onzekerheden vragen we alle scholen en instellingen wel om zich voor te bereiden op het geven van afstandsonderwijs in die eerste week na de vakantie, dat is de week van 10 januari. Daarover, of de scholen helemaal open kunnen of niet, daar zullen we op maandag 3 januari duidelijkheid over geven. En wat sowieso door kan gaan zijn het praktijkonderwijs, het onderwijs aan kwetsbare jongeren, de lessen voor examenleerlingen en tentamens en examens, met inachtneming van alle geldende veiligheidsregels natuurlijk. De musea, theaters, bioscopen en concertzalen zijn gesloten. Net als pretparken en dierentuinen. En net als de horeca en de evenementensector. Afhalen in de horeca is toegestaan. Voor sommige evenementen, zoals warenmarkten, geldt een uitzondering. En uitvaart en huwelijk zijn onder voorwaarden natuurlijk mogelijk. Alle niet-medische contactberoepen gaan dicht, zoals kappers, nagelstudio's en schoonheidsspecialisten. Fysiotherapeuten en andere medische contactberoepen kunnen wel doorwerken. Tot slot gaan alle binnensportlocaties dicht en worden alle sportcompetities stilgelegd.
Sportlocaties buiten zijn open van 5 tot 5 overdag. Onder de 18 zijn onderlinge partijtjes mogelijk, ook op minder dan 1,5 meter afstand. Boven de 18 geldt maximaal 2 personen samen op 1,5 meter afstand en eventueel met een instructeur. Professionele sport kan wel doorgaan, maar zonder publiek, zoals dat ook nu het geval is. Zwemlessen voor diploma's kunnen doorgaan tot 5 uur 's avonds. En ik onderstreep dat het iedereen natuurlijk vrij staat te wandelen, te fietsen, een rondje te rennen of wat dan ook. Want sporten is goed, gezond en dus belangrijk. En om meteen veel vragen voor te zijn, als je op vakantie gaat, dan hou je je dan aan de regels van het land waar je bent, ook als dat land Nederland is. U merkt, ik formuleer alle regels van de lockdown bewust zo kort mogelijk en met zo min mogelijk uitzonderingen en details. Die staan zometeen weer op rijksoverheid.nl. Natuurlijk blijven ook de basisregels heel belangrijk. Handen wassen, afstand houden, testen bij klachten. En zorg binnen alsjeblieft voor voldoende frisse lucht, de ventilatie. Natuurlijk zijn er financiële regelingen voor bedrijven, voor culturele instellingen en sportorganisaties en voor tegemoetkoming aan ouders van de eigen bijdrage voor buitenschoolse opvang. En natuurlijk blijven de bestaande regels gelden, bijvoorbeeld voor afstand houden en mondkapjes. Maar het gaat vanavond om deze hoofdboodschap. Omicron dwingt ons het aantal contacten zo snel mogelijk en zoveel als maar kan te beperken. En daarom gaat Nederland vanaf morgen op slot. En ik hoor heel Nederland inmiddels zuchten. Dit allemaal precies 1 week voor Kerstmis. Weer een kerst die totaal anders is dan we zouden willen. Weer heel slecht nieuws voor al die ondernemers en culturele instellingen die het juist van de feestdagen moeten hebben. Weer een domper voor alle jongeren, voor wie het leven ineens weer een stuk saaier wordt. Of voor ouderen voor wie het sociale contact tijdens de feestdagen extra belangrijk is. We kennen allemaal wel iemand die deze dagen wat extra aandacht nodig heeft. Laat ons een beetje op elkaar blijven letten. Kerst is het feest van hoop en van licht in het donker. En we hebben eerder met elkaar bewezen dat we als samenleving veel aankunnen. Met elkaar komen we ook deze periode weer te boven. Daar ben ik absoluut van overtuigd. Hoe zwaar onze boodschap ook is, we weten wat ons te doen staat. Ja, we blijken minder goed beschermd tegen de Omicron-variant, maar boosteren helpt dus enorm. En daarmee brengen we onze bescherming tegen de Omicron-variant weer op peil. En dat is dus wat we kunnen en moeten doen. Dat is ook wat perspectief geeft. Voor nu kunnen we geen risico nemen. Voor nu moeten we met deze maatregelen de verwachte Omicron-golf verlagen en vertragen. Want daarmee kopen we tijd. Tijd om meer te leren over de impact van de Omicron-variant. Vooral over hoe ziek we ervan worden. Tijd om de golf van de Delta-variant, waar we nu nog in zitten, verder te laten afnemen. Zodat er weer meer ruimte komt in de zorg. En tijd om iedereen die boosterprik te kunnen geven. De GGD en het RIVM leveren een ongekende prestatie om alle 18-plussers zo snel mogelijk een booster te geven. Met hulp van Defensie, van het Rode Kruis, met hulp van ziekenhuispersoneel, van de huisartsen, van artsen in instellingen, van vele vrijwilligers. Het gaat om tienduizenden mensen. Het is alle hens aan dek. Ruim 1,5 miljoen boosterprikken zijn gezet. We hebben er dus nog 9,5 miljoen te gaan. Als tenminste iedereen een booster neemt. En dat moet. Want anders bent u niet genoeg beschermd tegen Omicron. Komende week zetten we 1 miljoen prikken. De week daarna gaan we richting de 1,5 miljoen prikken per week. We zetten alles op alles om de snelheid verder te maximeren. Nog meer prikken per locatie, nog meer uren per dag, nog meer mensen. Zoveel mogelijk 60-plussers kunnen nog voor de jaarwisseling hun boosterprik halen. En als u nog geen afspraak heeft, maak die dan alsnog online. Omdat we elke dag blijven uitbreiden, komen er elke dag nieuwe afspraakmogelijkheden bij. Dus lukt het vandaag of morgen niet om voor de jaarwisseling nog aan de beurt te zijn, probeer het dan een dag later nog eens. Een deel van de 60-plussers heeft op dit moment een afspraak staan in januari. En zit u bij die groep,
en komt er eerder plek vrij, dan krijgt u van de GGD in de loop van volgende week een sms waarmee u de afspraak kunt vervroegen. Zo bieden we zoveel mogelijk 60-plussers de gelegenheid om nog voor de jaarwisseling aan de beurt te komen. En dat is ook de reden dat we even pas op de plaats hebben gemaakt met het uitnodigen van de 60-minners. Vanaf begin volgende week nodigen we de eerstvolgende geboortejaren weer uit. En alle 18-plussers krijgen uiterlijk 7 januari een oproep, een afspraak voor hun booster te maken. En dat betekent dat we in de tweede helft van januari klaar zijn met dit boosteroffensief. Dan hebben alle volwassenen die langer dan 3 maanden geleden zijn gevaccineerd of een COVID-infectie hebben doorgemaakt, de kans om het boostervaccin gehad te hebben. Het is een enorme klus. En dat is ook de reden waarom ik u vraag de afspraak online te maken. Zo helpt u de GGD om deze mega-operatie zo snel en soepel mogelijk te laten verlopen. En bent u niet handig met de computer? Vraag dan gerust hulp aan kinderen of aan kennissen of aan buren. Ook bij de bibliotheek zijn mensen die u kunnen helpen. En wat staat ons verder te doen? Intussen bereiden we ons met de zorg voor op verschillende scenario's. Is die snel verspreidende Omicron-variant even ziekmakend als de Delta-variant? Dan leidt dat tot een druk op de ziekenhuizen die we niet eerder hebben gezien. En niet alleen op de ziekenhuizen, op de hele zorg. Is deze variant minder ziekmakend, maar gaat het wel om heel grote aantallen patiënten, dan kan dat door de snelle verspreiding nog steeds leiden tot een hele grote druk op de zorg. In de ziekenhuizen, maar ook in de huisartsenzorg, in de thuiszorg, in de verpleeghuizen, eigenlijk in de hele zorg. We doen er alles aan dat die scenario's geen werkelijkheid worden. Maar we willen er wel klaar voor zijn. Zodat ook onder de zwaarste omstandigheden de zorg beschikbaar blijft voor iedereen die dat dringend nodig heeft. Dat is het doel. En dit is wat u kunt doen. Houdt u zich aan de maatregelen. Wees extra voorzichtig. Blijf thuis als u klachten heeft. Zorg dat u niet bijdraagt aan de verspreiding van het virus. Bent u ouder dan 70? Heeft u een zwakke gezondheid of werkt u met kwetsbare mensen? Doe, als u klachten heeft, dan een test bij de GGD. En valt u niet onder die groepen, dan kunt u ook een zelftest doen. Maar is die zelftest positief, ga dan altijd naar de GGD. En nogmaals, zodra uw geboortejaar aan de beurt is, haal die boosterprik. Bent u langer dan 3 maanden geleden volledig gevaccineerd en denkt u, ik zit wel goed? U bent niet genoeg beschermd tegen de nieuwe Omicron-variant, dus haal die boosterprik. Bent u deels gevaccineerd of heeft u al corona gehad en denkt u, nou, ik zit wel goed? U bent niet genoeg beschermd tegen de Omicron-variant. Haal die boosterprik. En bent u nog helemaal niet gevaccineerd, dan bent u dus helemaal niet beschermd. En dit is dan echt het moment om twijfels overboord te gooien. Omicron verspreidt zich zo snel dat het risico op besmetting nu nog groter is. Dus aarzel niet langer en haal die prik. En laten we allemaal de moed erin houden in deze moeilijke tijd. We hebben eerder golven doorstaan. En we weten wat ons te doen staat. We kunnen dit. Als we het ook nu weer samen doen. Dan gaan we nu over naar de vragen met het verzoek aan de vraagstellers om even aan te geven voor wie ze een vraag hebben, zodat tolken en Kameroppositie daar rekening mee kunnen houden. NOS. Premier Rutte, met een lockdown vraagt u weer veel van Nederland. Snapt u dat mensen daar moedeloos van worden? Totaal. Totaal. Het is echt verschrikkelijk dat dit nodig is. Wij waren allemaal echt totaal uit de stoel geblazen toen wij vorige week vrijdag voor het eerst hoorden dat er grote zorgen leefden bij het OMT. Het OMT heeft die week gebruikt om verder te preciseren, in kaart te krijgen, in kaart te brengen, precies beter te begrijpen wat er aan de hand is. En gisteren hebben zij ons gezegd, luister, we weten nog niet alles, maar het ziet er zeer zorgelijk uit. Zouden we wachten tot we wel alles weten, dan ben je een week tot 10 dagen verder. En als dan blijkt dat onze zorgen waar zijn, dan is het te laat om in te grijpen. Dus doe het nou. En vandaar dat we gisteravond ook alles vervroegd hebben en vandaag besluitvorming hebben gehad. Maar ik vind het echt verschrikkelijk. Het is verschrikkelijk voor het hele land, voor 17 miljoen mensen, voor al die bedrijven, voor al die jongeren, voor al die ouderen, voor iedereen die eenzaam is. Voor iedereen die gewoon ook naar de kerstdagen toekeek en gewoon wil genieten van het leven. Dat we nu al bijna 2 jaar in deze ellende zitten. Het enige wat je kan zeggen, we zijn niet de enige, het is heel Europa, maar dat is natuurlijk geen troost. Nederland is in vergelijking met andere landen relatief laat begonnen met de boostercampagne. Is die harde lockdown van nu in dat licht nog wel uit te leggen?
Ja, weet u, we zijn inderdaad, we zitten niet bovenaan het lijstje qua boosteren. Dat klopt absoluut, daar heeft u helemaal gelijk in. We zijn nu wel heel snel aan het inhalen. Maar het is ook weer niet zo dat landen die wel heel veel geboosterd hebben geen problemen hebben. In Denemarken bijvoorbeeld zijn de scholen al dicht vanaf 15 december. In Engeland, waar inmiddels zo'n 40% geboosterd is, worden deze dagen de besluiten voorbereid om vergaande maatregelen te nemen om het openbare leven te beperken. Dus ja, wij zijn later begonnen met boosteren en we zijn nog niet zo ver als die anderen. We halen het nu in. Maar het is niet zo dat die andere landen dus geen zware maatregelen hoeven te nemen. En hebben wij in de afgelopen maanden niet te veel risico genomen, waardoor ziekenhuizen nu vol liggen en we nu totaal geen buffer meer hebben om die opkomende Omicron-variant op te vangen? Daar is ook de situatie hier, als u vergelijkt met heel veel andere landen in Europa. Toen de aantallen opliepen, het aantal besmettingen, hebben we ook steeds, als we door die grenswaarden heen gingen, hebben we maatregelen genomen op basis van alle advisering. En je ziet ook dat het werkt. Want het rare vandaag is natuurlijk dat Nederland zal zeggen, joh, maar luister Rutte, die aantallen besmettingen zijn aan het dalen. Zie je dat dan niet? Het aantal mensen wat opgenomen wordt in het ziekenhuis is aan het dalen. Dat klopt. Dat is het goede nieuws, dat de maatregelen werken. De avondlockdown, die tot en met vanavond, tot morgenochtend 5 uur geldt, als we naar die volledige lockdown gaan, die werkt. Die heeft effect. In de ziekenhuizen liggen nog veel mensen, maar ook daar begint de druk nu af te nemen. Al een aantal dagen dat het echt heel fors lager is. Of althans de instroom fors lager is. Maar het punt is dat we natuurlijk nu aanzien komen die enorme golf van Omicron. En dat die ertoe kan leiden dat je zo vanaf begin januari onbeheersbare situaties krijgt als je niet nu maatregelen neemt. Ja, misschien voor u, meneer De Jonge. Is de wrange conclusie van nu niet dat we nu tijd hebben moeten kopen met een harde lockdown om de achterstand in de boostercampagne in te kunnen lopen? Ik denk dat je het zo ook weer niet kunt zeggen. Want zoals Mark Rutte net zegt, je ziet eigenlijk in alle landen, ook landen die verder zijn met die boosterprik, dat er op dit moment maatregelen zijn genomen of worden genomen, die toch wel erg vergelijkbaar zijn ook met datgene wat we in Nederland doen. Het geldt überhaupt, als je een beetje uitzoomt, dan zijn alle landen in Europa maken ongeveer dezelfde ontwikkeling door, nemen ook ongeveer dezelfde maatregelen met ook ongeveer dezelfde effecten. Het kan eens een week meer eerder of later zijn, maar het is toch wel behoorlijk vergelijkbaar. Het is wel waar dat het hard nodig is om tijd te kopen. Tijd te kopen allereerst om te leren hoe ziekmakend is die Omicron-variant eigenlijk. Je zou kunnen zeggen, nou dat gaan we dan ontdekken de komende weken. Maar het punt is dat als je een aantal weken verder bent, dat je dan niet meer de maatregelen kunt nemen die je nu nog wel kunt nemen. Dan niet meer het effect kunt sorteren wat je nu nog wel kunt sorteren. De tweede reden is inderdaad tijd te kopen voor die booster. Dat is waar. Het is noodzakelijk om zo snel mogelijk, zoveel mogelijk mensen te prikken. En daarbij hoop ik ook dat we uitkomen op een hoger percentage dan de percentages zoals we die nu leren uit de gedragsonderzoek. Wat we nu leren is dat zo'n 80% bereid zou zijn om die boosterprik te nemen. En dat is te weinig. We moeten echt zorgen dat iedereen die zijn eerste 2 prikken heeft genomen ook die derde prik gaat halen. En eigenlijk moeten we er natuurlijk ook voor zorgen dat die 11% die überhaupt nog geen prik heeft genomen ook alsnog overtuigd raakt om die prik te nemen. Want hoe beter we gevaccineerd zijn, hoe beter we ook deze Omicron-variant te lijf kunnen gaan. Dank u wel. RTL. Vraag voor premier Rutte. Ik heb een beetje mee zitten schrijven. U zegt er is vrij veel onzeker, of u met z'n drieën zegt dat, over de Omicron-variant. Aan de ene kant zegt u het kan tot een hoge piek in ziekenhuisopnames en in IC-opnames leiden. Maar het kan ook zijn dat de belasting op de zorg juist lager uitvalt. En het zou ook nog kunnen zijn dat de Omicron minder ziekmakend blijkt te zijn. Kan het dan ook zo zijn dat we het hele land nu op slot gooien zonder dat dat eigenlijk nodig blijkt te zijn? Dat lijkt onwaarschijnlijk, want wat het OMT gedaan heeft is natuurlijk gekeken naar de kennis die er nu is uit Zuid-Afrika, uit Engeland, Denemarken, Noorwegen, andere landen. En ze hebben natuurlijk ook een netwerk, misschien kan Jaap van Dissel er zo iets meer over zeggen. En dan zie je dat niet alles bekend is, maar dat er heel grote reden is in die cijfers om zeer bezorgd te zijn. Maar als u mij vraagt, weet je al heel precies hoe het zit? Dat was mijn antwoord net aan de NOS, aan meneer Breedveld. Nee, dat weten we niet. Daar heb je echt nog een week tot 10 dagen voor nodig, minstens, om nog meer te achterhalen. Maar je hebt die tijd niet. Want als je pas over een week of 10 dagen zou besluiten om te doen wat we nu doen, en het zou dan blijken dat wat nu gevreesd wordt, en dat is niet een vrees in de lucht, zo van het zou wel eens, nee, dat is dus echt op basis van allerlei aannames, dat men zegt, luister, dit kan leiden tot zeer forse IC-bezetting, zeer forse ziekenhuisbezetting. Dat leidt echt tot een overstroming van onze zorg, die we niet aankunnen. Als dan zou blijken dat dat waar is, dan kun je niet meer ingrijpen. Maar misschien kan Van Dissel iets zeggen over hoe hij... Ik had daar nog een aanvullende vraag aan de heer Van Dissel. Want u zei net van, op een gegeven moment weten we of het meevalt of niet met die Omicron-variant.
Wanneer weet u dat? Is dat dan over 10 dagen? Krijgen we dan bericht van, oh, het valt toch mee, we kunnen weer open? Nou, kijk, wat wij doen is gewoon dagelijks bijhouden, hè, want letterlijk komt de informatie dagelijks beschikbaar, wat er in de andere Europese landen speelt. En we hebben natuurlijk ook een aantal dingen ingericht in Nederland zelf. Hè. Bijvoorbeeld in Amsterdam wordt zeer intensief gemeten, maar we hebben ook met de Kiem Surveillance kijken we daarnaar. En hou je oog op het virus. Wat we gewoon zien is dat de verspreidingssnelheid is echt heel erg hoog. Vele malen hoger dan we tot nu toe gewend zijn van bijvoorbeeld ook het Delta-virus, wat natuurlijk alweer besmettelijker was dan het zogenaamde Alpha-virus. Als je zo snel zo'n verspreiding krijgt, dan kan je ook eigenlijk, dan weet je eigenlijk ook zeker dat je heel snel veel infecties krijgt. Ja, want dat volgt elkaar natuurlijk met een bepaalde proportie. En omdat het zo snel gaat, bouwt het gewoon heel snel op. Krijg je mogelijk ook snel ernstige ziektegevallen en belasting van de zorg. Dus het is met name die snelheid die ons zorgen baart. Nee, En wat ik je... begrijp wat u zorgen baart, maar wanneer kunt u nou inzien wat het effect Nou, is? dat kunnen we zien als we voldoende, vanuit de Nederlandse gegevens, als we voldoende generaties met het virus hebben, waarbij ook de hele bevolking is aangedaan. Want u kunt zich voorstellen als het alleen maar in een groep van jongeren rondgaat, en dat is momenteel in een aantal landen gaande, die hebben natuurlijk ook veel contacten, dan is de eerste conclusie, nou ja, we zien er niet zoveel ziekenhuisopnames van, maar dat hebben we natuurlijk in Nederland ook niet van de Delta en de andere gehad. Dus je moet toch hebben dat virus nog breder is rondgegaan om uiteindelijk te weten of ook met name de kwetsbaren natuurlijk wel ernstig ziek worden en naar het ziekenhuis moeten. Dat neemt gewoon tijd. Hoeveel tijd, dat hangt af van hoe snel gaat het in Engeland, hoe snel gaat het in Denemarken, wat kunnen we daarvan leren. Er zijn wat eerste rapporten van, maar die rapporten zijn nog onvoldoende robuust om daar al een conclusie aan te verbinden. Dus dat zullen we toch nog gewoon komende week weer moeten aanzien. Dan weten Nee. we moeten... Maar ik heb vanmorgen ook Jaap van Dissel gevraagd. Hij heeft mij verzekerd. Hij zegt, joh, desnoods komen wij 's nachts bij elkaar, 's morgens bij elkaar, in de kerstdagen. Zodra er meer informatie is, dan wordt onmiddellijk op de knop gedrukt en dan zit iedereen aan zijn computer en dan worden er adviezen uitgebracht. Dus Nederland hoeft ook niet bang te zijn dat we inmiddels denken het is niet meer zo hard nodig, maar het is Kerstmis, dus we vergaderen niet. Dat wordt meteen er ingegrepen. Okay. Dan heb ik nog, ik heb nog 2 vragen. Nog eentje voor de heer Van Dissel. Vindt u dat u een inschattingsfout heeft gemaakt met de noodzaak voor de boosterprik? Het feit dat we een beetje achterlopen als Nederland? Ja, kijk, voor de duidelijkheid, hè, als je 2 jaar adviseert, dan is het volgens mij onmogelijk om nooit een keer een fout te maken. Dus dat even terzijde. En ik wil ook niet een administratief antwoord geven in de zin dat de boosterprik niet bij het OMT ligt, maar dat ligt niet bij het OMT. Dus als u zegt, ja, heeft de hele wetenschappelijke familie van Nederland daar misschien een inschattingsfout gemaakt, dat kan. Maar ik wil u wel herinneren dat je natuurlijk toch moet, naar mijn idee althans hoor, u zult daar eigen mening over hebben, dat je dit moet evalueren op grond van de kennis die je op een bepaald moment had. We hebben natuurlijk in de zomerperiode, en dat is dan vooral de Gezondheidsraad, maar ik geef even hun gedachtegang weer ook, gezegd, de effectiviteit van de vaccins tegen ziekenhuisopnames is momenteel nog heel erg hoog. Ja, ga je dan boosteren? Waarvoor doe je dat dan? Dus we hebben toen grenzen afgesproken dat als dat daalt, dat we dat uiteraard snel zouden doorgeven. En we hebben gezorgd dat de organisatie klaar stond om het binnen een bepaalde tijd te doen. Nou, ik kan u vertellen, die grens hebben we nog niet eens bereikt. Dus met andere woorden, die boostercampagne is al eerder opgestart, ook op grond van andere gegevens, zoals opnieuw hoeveel gevallen er waren, wellicht ook door het seizoenseffect wat het virus een zetje in de rug gaf. Wat uiteindelijk toe leidde dat de boosters versneld zijn. Ja, is dat dan een fout? Ik weet het niet. U zult het misschien als fout typeren. Ik denk, we hebben gewoon integer op dat moment gekeken, waaraan wil je voldoen om te gaan boosteren? En dat moment heeft zich niet voorgedaan. Er is iets anders gebeurd, waardoor waardoor door is gegeven, het is nu verstandig. En vervolgens is het allemaal gaan rollen, omdat we het hadden voorbereid. Laatste hele korte vraag nog aan de heer Rutte. Afgelopen dinsdag was er ook een persconferentie. Er is nu weer een persconferentie. Sommige mensen typeren dat als yo-yo-beleid. Bent u bang dat u draagvlak verliest?
Nou, dat draagvlak is niet heel groot, dat weten we, maar niet vanwege deze week. Want we hebben dinsdag heel precies gezegd, wat we nu weten is dat de avondlockdown moet worden voortgezet. En we hadden gezegd tegen Nederland, dat zullen jullie dinsdag laten weten. Dat was afgelopen dinsdag. En ik heb ook toen gezegd, intussen maken we ons ook zorgen over de Omicron-variant. De OMT brengt daar vrijdag advies over uit. En naar aanleiding daarvan kunnen Hugo de Jonge en ik bij Nederland terugkomen. Dus dat hebben we dinsdag gezegd. Dus in algemene zin zal ik niet zeggen dat het beleid altijd volstrekt het rechte pad vaart. En is er ook wel eens een draagvlak-issue, dat zie ik ook. Maar niet door deze week. Vindt u dat er nu een draagvlak-issue is? Denkt u dat mensen nog meegaan in deze Daar lockdown? ben ik absoluut van overtuigd. Omdat volgens mij, dat merk ik echt ook uit mijn omgeving, waar in de afgelopen maanden ik ook veel kritiek hoorde, zeggen nu mensen luister, we maken ons zeer grote zorgen over Omicron. We zien al die berichten. Kijk vandaag ook gewoon op de buitenlandse websites, maar ook NOS, RTL, overal. Je ziet alle kranten schrijven erover. En terecht, want het gaat zo snel met het virus. En er zijn zulke grote risico's dat dat daardoor mis kan gaan. Dus ik denk dat Nederland begrijpt dat dit nu nodig is. Het verschrikkelijk vindt, zoals ik het zelf ook verschrikkelijk vind. Maar het absoluut snapt. Dus ik denk dat waar dat draagvlak absoluut een issue is, dat dat niet per se door deze week komt. Ik denk dat deze week redelijk consistent was. SBS. Meneer Rutte, wij hebben dat draagvlak vandaag onderzocht en slechts 30% van de Nederlanders steunt deze harde lockdown. Ik vraag me af of mensen met kerst zich nog aan de adviesregels gaan houden. Ik denk dat veel mensen zoiets hebben van ja, nou, ik ga gewoon met mijn familie afspreken. Begrijp je Ja, dat? ik zag uw onderzoek, maar ik zou heel benieuwd zijn hoe dat onderzoek eruit ziet na vanavond. Het is een representatief Ja, maar van onderzoek. voor deze persconferentie. Ja. En nu heeft hij Jaap van Dissel, dus kijken nu misschien wel 6 of 7 miljoen mensen naar deze persconferentie. En die hebben net gehoord. U denkt na deze persconferentie dat... Ja, het ik denk draagvlak omdat is? mensen nu heel precies, en daarom is het zo belangrijk dat Jaap van Dissel er zelf ook bij is, de wetenschap, de nationale dokter, dat hij hier staat en zegt, jongens luister, er is echt iets serieus aan de hand. En ik merkte de afgelopen dagen in mijn omgeving een totaal ander beeld rondom corona dan de afgelopen maanden, waarbij mensen dachten, ja, is het nou allemaal wel zo heel erg? Dus ik zou heel benieuwd zijn als jullie dat onderzoek nog eens doen de komende dagen. Misschien heb ik ongelijk hoor. U staat aan die kant, ik zit aan deze kant en ik luister. Volgens mij was dit de meest verwarrende persconferentie die we tot nu toe hebben gehad. Samenvattend daarbij ook nog, Nederland is te laat met boosteren. De zorg is al te lang overbelast. En het vertrouwen in het coronabeleid, bleek vorige week ook uit RIVM-onderzoek, is nog nooit zo laag geweest. Bent u de controle kwijt? Nee. En ik zal u ook zeggen dat ik het niet met u eens ben. Maar dat mag. Hè. Wij kunnen daar over van mening verschillen in vriendschap en vanuit respect vanuit onze verschillende rollen. Ik heb steeds gezegd vanaf het begin. We zitten als wereld, als Europa, als Nederland in een ongelooflijk ernstige gezondheidszorgcrisis. En wij hebben iedere keer gezegd tegen Nederland, als wij nu een feit hebben, als we informatie hebben, dan moeten dingen gebeuren, zullen we niet aarzelen. Ik zeg niet dat het afgelopen 2 jaar een foutloos parcours zijn geweest. Dat is nergens in de wereld, maar zeker ook niet in Nederland. Er zijn ook fouten gemaakt. Maar deze informatie over Omicron is zeer alarmerend. Als mensen dan precies willen weten vanavond van de wetenschap, ik wil nu van A tot Z exact weten hoe het zit, dat kan soms niet, want we zitten met een gezondheidszorgcrisis. En ik vind het juist goed dat we elkaar serieus nemen en dat Jaap van Dissel precies uitlegt. Dit weet ik wel, dit weet ik niet, maar ik weet 1 ding zeker, zegt Jaap van Dissel. Als ik ga wachten tot ik zeker weet wat ik moet weten, dan is het te laat als blijkt dat wat wij vrezen uit zou komen. Want dan zijn die ziekenhuizen niet meer onder controle te krijgen. En dat risico kunnen we als Nederland niet nemen. En dat snapt, is mijn overtuiging, Nederland. Ik kan ongelijk krijgen, maar ik ben razend benieuwd naar uw onderzoek begin volgende week na vanavond. Ja, als ik zeg de meest verwarrende persconferentie, dan bedoel ik ook, het leek net een technische briefing in de Tweede Kamer. Ik vraag me echt af of Nederlanders buiten deze Haagse bubbel begrijpen wat er net gezegd is. Dan is mijn samenvatting voor Nederland, als iemand het niet zou hebben begrepen, er is een zeer groot risico met de variant die er nu is. 1. 2, we weten niet alle details, maar we weten 1 ding zeker. Als we gaan wachten tot we alles weten, is het te laat. En dus uit voorzorg, vanuit het voorzorgsbeginsel, moet de regering nu deze maatregelen nemen. En ik denk, maar nogmaals hoor, daar verschillen wij over van mening, denk ik. Maar daar ben ik zo benieuwd naar uw volgende onderzoek, dat Nederland dat snapt. Morgen weer een onderzoek. Heeft u wel rekening gehouden vandaag ook met de impact van deze lockdown op de samenleving? Man, ik heb vannacht niet geslapen. Wij hebben allemaal niet geslapen. Dit is zo verschrikkelijk wat hier gebeurt. Ik ben vorige week vrijdag natuurlijk, toen wij de eerste berichten kregen. En dat het OMT, ze hebben nog een week nodig om echt een scherper advies neer te zetten. Waardoor wij ook dinsdag gezegd hebben, wij zullen Nederland bijpraten dat er een mogelijk donkere wolk boven de toch al ellende van corona hangt. En toen wij gisteren natuurlijk hoorden, het is echt zeer ernstig, hebben we ook alle gesprekken naar voren gehaald, zodat we gisteravond konden beginnen met plannen voor vandaag. Maar het is echt verschrikkelijk dat
al die fantastische ondernemingen en al die mensen en al die ouderen en jongeren die er helemaal klaar mee zijn. Dat die nou weer te maken hebben met een aantal weken lockdown. De tranen springen in de ogen. Het is echt verschrikkelijk. Maar als we het niet doen, dan nemen wij niet onze gezamenlijke collectieve verantwoordelijkheid als Nederland. En ik ben van één ding overtuigd, dat komen wij samen te boven. Maar dit is in de hele crisis misschien wel het zwaarste moment na die eerste tv-toespraak in maart vorig jaar. BNR, aansluitend Telegraaf en dan Nieuwsuur. Ja, meneer Rutte, ik besef dat als u maatregelen neemt en u bent er hoorde wat voor dat wij dan als journalisten massaal zeggen, is dat niet wat voorbarig? En als u afwacht, dan zeggen we massaal, waarom bent u nou toch te laat? Maar toch is er een trendbreuk zichtbaar, want de afgelopen tijd zagen we toch dat het kabinet vaak zei, we wachten even af, we willen echt zien wat de cijfers doen voordat we dit soort vergaande maatregelen nemen. Nu bent u een stap voor. Wat is er veranderd? Wat is er nou specifiek gebeurd dat u nu deze stap wel zet? Luister, ik snap heel goed wat u zegt. En het is waar dat bijvoorbeeld het pakket van begin november gewoon te weinig leek te doen. En we daardoor ook de noodzakelijkheid hadden om later in november tot die avondlockdown over te gaan. Maar we hebben steeds gezegd, Hugo de Jonge heeft dat precies gepresenteerd hier, en ook in de Kamer en overal op alle websites, dat we zouden kijken, luister, als op intensive care bedden en op ziekenhuisbedden je door bepaalde cijfers heen schiet, bepaalde van die signaalwaarden, maar dus bepaalde aantallen opnamen gemiddeld per week, dan zullen wij maatregelen nemen. Dat hebben we gedaan begin november. Dat hebben we gedaan eind november toen bleek dat het niet voldoende afremde. Gelukkig rent het nu wel goed af. Dus ik heb die discussie ook met de Kamer gehad. Ik geloof dus niet dat wij te laat waren. Vorig jaar waren er wel een paar momenten dat wij te weinig hebben gedaan. Niet zozeer te laat, maar te weinig hebben gedaan. Ik geloof dat we dat nu wel deden. Maar het is niet zo dat je altijd zeker weet dat het pakket wat je doet, dat dat ook precies doet wat je wilt. Het moet ook proportioneel zijn. Want als je dan veel meer zou doen dan nodig is, op dat moment naar de inschatting, is dat ook heel schadelijk voor de economie, voor mensen, noem maar op. Dus het moet proportioneel zijn. Nu is het anders. Nu zit je eigenlijk, want die Delta-variant wordt nu weggeduwd. Het probleem nu is dat er een golf op ons af dreigt te komen, die je nog niet in de cijfers ziet, maar waarvan alle voorspellingen zeggen, en ook het buitenland nu laat zien dat die er is. En als je nu niet zou ingrijpen, dan ben je wel te laat. En dus moet je dat nu doen, waarbij je nog niet alles weet. En dat is natuurlijk het probleem met een ziekteverschijnsel of een nationale gezondheidszorgcrisis als corona, dat je niet altijd alles weet. Dat is je blijft een beetje altijd nog in de mist varen. Niet zoveel als in het begin, toen was het 50%. Maar ook nu met Omicron zit je eigenlijk weer voor een stuk in de mist te varen. Maar je weet één ding zeker nu, als we dit nu niet doen, en je ziet in heel Europa die discussie, in Duitsland is die vandaag heel heftig losgebarsten, in Engeland zijn de adviezen uitgebracht in deze richting. Denemarken heeft de scholen al een week geleden gesloten. Je ziet gewoon in heel Europa dat dit nu gaande is. Frankrijk, Castex, de premier, heeft gisteren een toespraak gehouden hierover. Dus je ziet in heel Europa die discussie. U zei net, als u op vakantie gaat, houdt u dan aan de maatregelen die gelden in het land waar u naartoe gaat. Mag ik daaruit opmaken dat dit kabinet vindt dat mensen gewoon op vakantie mogen gaan of kunnen gaan? Het was de vraag aan de heer Rutte. Maar Jawel, we hebben natuurlijk een beetje de taken verdeeld. Meneer de Jonge, mogen mensen gewoon op vakantie gaan? Ja, maar het belangrijkste is, hou je aan de regels. Hou je aan de regels die in het land gelden waar je naartoe gaat. Hou je aan de regels in Nederland als je in Nederland op vakantie bent. Dus zorg dat je ook daar niet bijdraagt aan de verspreiding. Wat daarnaast zo is dat als je, dat hangt even af van het land waar je naartoe gaat, dat het zou kunnen zijn dat je daar met extra inreisregels te maken krijgt. Wat ook zo kan zijn, is dat je bij het terugreizen met extra regels te maken krijgt, want dat is op dit moment in beweging. We zijn in Europa bezig om die reisregels verder aan te scherpen. Wat we nu zien is dat te veel landen daar een eigen pad kiezen. En dat moeten we weer in gezamenlijkheid doen. Dus de reisregels moeten we met de EU27 vaststellen. Dat begint met reisregels voor derde landers, dus voor mensen van buiten Europa die naar Europa komen. Daar geldt op dit moment alleen voor de zeer hoog risicolanden dat daar een test moet worden gedaan, een dubbele test moet worden gedaan als daar sprake is van een heel ernstige variant van het virus. Dus dat geldt op dit moment voor Zuidelijk Afrika, maar wij willen eigenlijk dat voor alle landen van buiten Europa een test gaat gelden. 48 uur voor een PCR-test en 24 uur voor een antigentest. Dat wil ik komende week in Europa afspreken. Nederland laat dat ingaan vanaf aanstaande woensdag. Dat is 1. 2 is, het testbeleid binnen de Europese Unie. Daar waar nu alleen een DCC genoeg is, een Digital COVID Certificate genoeg is om te kunnen reizen. Ook daarvoor geldt dat het best denkbaar is om daar een test aan toe te voegen. Sowieso, voor iedereen. Maar daar wil ik echt optrekken met de 27. Dat gaan we niet alleen als Nederland doen.
Ook daarvoor hebben we de komende weken een aantal overleg om te zorgen dat we daar als Europa ook weer op één lijn komen. Dan ten aanzien van de quarantaine. Quarantaineregels voor mensen die van buiten komen. Daar is nu voor gevaccineerden een uitzondering op de quarantaine. Daarvan willen we dat de quarantaineplicht voor alle derde landers gaat gelden. Dus alle mensen van buiten Schengen. En dat maakt dus bijvoorbeeld uit voor mensen uit het VK die naar Nederland komen. Nou, dit kost even voordat dat is ingeregeld. En dat betekent dat aanstaande woensdag we van deze regels gebruik willen gaan maken. Even een verduidelijkende vraag. Als u bedoelt derde landers, daar zitten ook Nederlanders bij die uit die landen terugkomen of alleen... Excuus, derde landers wil zeggen niet Schengen. Dus alle landen die van buiten de Europese Unie, van buiten het Schengengebied, dat zijn de derde landers. Maar dus een Nederlander die daar naartoe op vakantie gaat en terugkeert, krijgt hij daar dan ook mee te maken? Met de testregels zeker, ja. Oké, helder. Tot Dan slot. heb ik nog één vraag. Die is toch voor meneer Rutte. Die supermarkten tot 8 uur. Waarom is dat nog nodig? Want je zou dan denken, dan maak je die uren, minder uren, is meer mensen in de uren die dat ze wel open zijn. Snapt u? Er wordt toch drukker in de uren dat ze wel open zijn? Die supermarkten. Maar doen ze die daarom tot 8 uur, niet tot 5 uur? Nee, maar Juist om dat te voorkomen. Mijn supermarkt was normaal gesproken tot de 10 uur open. Ja, oké, dat kan ook. Maar u woont dan in een deftige grote stad. Maar Zeker. voor de meeste Nederlanders gaan supermarkten wat eerder dicht. En tot 8 uur hebben we ook vorige keer gedaan. Dat betekent dat je na het werk nog naar de supermarkt gaat. Maar wat maken die 2 uur dan uit? Ik begrijp Ik de zou het niet maatregel weten, maar we hebben het vorige keer ook zo gedaan. Dus tot 5 uur is in principe, moet alles wat open mag, moet dicht zijn. Er mag heel weinig open, maar voor de essentiële dienstverlening, voor de winkels, geldt tot 8 uur. Zodat mensen na het werk nog even boodschappen kunnen doen. Telegraaf. Ik heb een vraag voor meneer De Jonge. Over de boostercampagne. Wat is er eigenlijk op tegen, nu we hebben vastgesteld dat het een race tegen de klok is, om dag en nacht te gaan prikken? Niets, als je de mensen hebt om daadwerkelijk te prikken. Dus wat we op dit moment doen, is zoveel mogelijk mensen erbij betrekken. Er is een stevig beroep gedaan op de ziekenhuizen om zoveel mogelijk mensen te leveren aan de GGD-prikstraten. Dat doen de ziekenhuizen ook. Daar is vandaag over overlegd, morgen gaan we daarover weer verder. De dag daarna gaan we er weer over verder om te zorgen dat we zoveel mogelijk mensen in iedere regio toe kunnen voegen aan de GGD-prikstraat. En als dat voldoende mensen geeft om het aantal uren sterk te verlengen, dan zullen we dat zeker doen. Dus op locatie wordt het aantal priklijnen vergroot. En wordt ook gekeken of je de tijden verder kunt uitbreiden. Net zo ver als dat het gaat. Zou het niet kunnen zijn dat het voorhanden zijn van het aantal vaccins eigenlijk een obstakel is? Ik bedoel, ik meen dat Pfizer vanaf december 2,5 miljoen vaccins per maand levert. Moderna zal nog iets leveren. Zijn er wel genoeg vaccins voorhanden om iedereen voor eind januari te boosteren? Ja, vaccins is niet een remmende factor. Nee. En dat leveringsschema dat ik zojuist noemde, 2,5 miljoen vaccins per maand, dat herkent u niet? Ja, er is veel over te zeggen. Er is natuurlijk ook nog voorraad. We hebben Pfizer en Moderna. We hebben daarnaast mogelijkerwijs nog Janssen in te zetten, ook als booster. Dus er zijn veel vaccins voorhanden. Dus vaccins is niet een remmende factor. Wat mogelijkerwijs een remmende factor is het aantal mensen dat kan helpen prikken. Dat is een remmende factor. En in de organisatie is een belemmerende factor de snelheid waarmee afspraken gemaakt kunnen worden. Met name omdat een callcenter vrij snel overbelast is. Toen ik hier afgelopen dinsdag zei dat alle 60-plussers, die konden op dat moment al een afspraak maken als hun laatste prik 6 maanden geleden was. Maar dat ook alle 60-plussers wiens laatste prik 3 maanden geleden was een afspraak konden maken. En overigens dat sowieso alle 60-plussers een afspraak moesten maken. Hadden we de volgende dag 1 miljoen telefoontjes. Ja, er is geen callcenter te organiseren überhaupt dat 1 miljoen telefoontjes kan opnemen. En ook vandaag hadden we nog steeds 250.000 gebouncede telefoontjes. Dus die gewoon niet opgenomen kunnen worden en dus in de wacht komen te staan of zelfs niet aangenomen kunnen worden. Kortom, met name dat is een knelpunt. Met name het aantal prikkers is een knelpunt. Het aantal mensen dat kan administreren op locatie is een knelpunt. Dus het is echt vooral bemanning, niet vaccins. Nog één vraag. Het is de laatste tijd veel gegaan over lange termijn strategie. We zitten nu eigenlijk al in een situatie van een soort ontsnappingsmutant. Wat zegt dat nou eigenlijk over het perspectief voor de wat langere termijn? Ja, scherpe vraag, omdat we natuurlijk in de afgelopen maanden hebben wij onze aanpak ontwikkeld op basis van de aanname dat in een bepaalde periode eigenlijk iedereen die niet gevaccineerd was ziek zou gaan worden. Dus dat we te maken zouden krijgen met oplevingen. We wisten niet exact hoe hoog die opleving zou gaan worden en hoe snel dat allemaal zou gaan. Maar dat iedereen die niet gevaccineerd was ziek zou gaan worden en mogelijkwijs zo ziek dat er zelfs ziekenhuisopname aan te pas zou komen, dat wisten we. Daar was onze aanpak op ingericht. Wat destijds, een aantal maanden geleden, minder waarschijnlijk werd geacht
is een versnelde gang naar een endemische situatie, maar ook een dusdanige escape-mutatie of dusdanige onttrekken, moet ik zeggen, aan de opgebouwde immuniteit, dat deze interventie nodig is. Wat we nu zien is dat dat wel op dit moment aan de hand is. En dat betekent dat je in ieder geval, als het gaat over perspectief, moet zorgen dat je zo snel mogelijk iedereen boostert, want daarmee herstel je die bescherming weer. Dat is het eerste wat je moet doen. Het tweede, wat vind ik toch ook perspectief zou kunnen bieden, dat is dat we steeds meer leren natuurlijk over de eigenschappen van die Omicron-variant. En dat we dus ook te ontdekken hebben hoe ziekmakend die is. En daarmee weten we ook meer ten aanzien van de maatregelen die we te nemen hebben. Het derde is, nadat wij die booster hebben gezet, hoop ik dat het niet heel erg lang meer gaat duren voordat ook de vaccinontwikkelaars daadwerkelijk een vaccin ontwikkelen tegen ook weer deze variant van het virus. Een nieuwe variant, dus ook een nieuwe variant van het vaccin. De prognoses daarop van Pfizer zijn dat dat in het tweede kwartaal zou moeten kunnen. Men zegt nu in het eerste deel van dat tweede kwartaal, wat we natuurlijk hebben gedaan als EU27, is met de fabrikanten afgesproken dat wij zo snel mogelijk zoveel mogelijk geleverd krijgen. Dat alle leveranties die we daarna krijgen, dat het ook van het nieuwe spul zal zijn. Dus als het nodig is, dus stel dat deze booster zetten we heel erg snel, stel dat ook daarvan weer de effectiviteit zou afnemen over de loop van de tijd, en stel dat dat best ook wel snel gaat, dan is dat ook onderdeel van het perspectief, namelijk weer een nieuwe variant van het vaccin. En ik denk dat dat nodig is. Ik denk dat we sowieso steeds meer zullen leren over de mate waarin ook telkens weer opnieuw geboosterd zal moeten worden. Ook voor de verschillende leeftijdsgroepen, voor de verschillende risicogroepen. En dat zal onderdeel moeten zijn van de lange termijn aanpak, van het perspectief voor de komende periode. Nieuwsuur, aansluitend AD en NRC. Meneer Rutte, is deze lockdown het bewijs dat de QR-samenleving mislukt is? Nee, dat kun je niet zeggen. Het punt is dat, precies wat Van Dissel schrijft, het virus trekt een ander jasje aan, wordt minder herkenbaar. En daar heb je dan op te reageren. Maar alles waar je een QR-code moest laten zien, gaat nu toch dicht? Ja, omdat op dit moment de situatie zo ernstig is dat je het aantal contacten tussen mensen moet beperken. Dat we zien dat ook mensen die gevaccineerd zijn hiervoor kwetsbaar zijn, lijkt het in belangrijke mate. Vandaar dat die booster zo belangrijk is. En eigenlijk onze belangrijkste boodschap vanavond, als je niet gevaccineerd bent, alsjeblieft doe het wel. Gewoon in belang ook van je omgeving. En 2, haal die booster als je wel gevaccineerd bent. Ja, maar die QR-code ging Nederland openhouden. En dat is toch de belofte. En iedereen ziet nu, ja, het maakt dus niet uit, die QR-samenleving. Is daarmee toch klaar dan? Dat kan toch voorlopig bij het grof vuil? Nee, kijk, als het aantal besmettingen beheersbaar is, dan heb je waakvlammen nodig. En het coronatoegangsbewijs, 2G, al die zaken zijn allemaal de waakvlammen die je nodig hebt. Op dit moment is het aantal besmettingen nog te hoog door Delta. Dat is gelukkig aan het dalen. Dus vandaar dat ook de discussie in de Kamer was. 2G pakken we januari weer op. Het CTB, dat is er. Het DCC voor internationaal reizen wordt gebruikt. Dat zijn allemaal middelen om de waakvlam goed te laten branden. Maar het feit is dat, hoewel Delta nu afneemt en je dus terug zou kunnen op een gegeven moment naar waakvlammen, dat er een nieuw probleem ontstaat. Wat zo groot is dat je überhaupt moet zeggen, jongens, ook al omdat ook gevaccineerde mensen hiervoor kwetsbaar zijn als ze niet geboosterd zijn, je moet gewoon extra maatregelen nemen om dat contact tussen mensen te beperken. Daarmee kun je niet zeggen, is die QR-code onzin. Alleen op dit moment zijn er te veel plekken waar je hem niet kan gebruiken. Praktisch voorbeeld erbij. Een restauranthouder. Waarom zou hij nog of zij nog een restaurant willen hebben als je dus ziet dat je in de winter dicht gaat? Is daar nog toekomst voor, restaurants? Ja, maar je kunt toch niet zeggen dat dat dan vanaf nu iedere winter is? Dat zou toch ook idioot zijn? En je mag er toch van uitgaan dat ook een virus als corona een zekere ontwikkeling kent. En er zijn ook theorieën die zeggen Omicron is een voorbode van juist een wat uitflakkerend virus. Maar dat weten we allemaal niet. Dat moeten we allemaal zien. Op dit moment weten we wel dat het heel besmettelijk is. Ook mensen nog steeds ziek maakt. We weten niet hoe erg. Maar omdat zoveel mensen zo snel besmet worden en misschien ziek worden, ook al zou het minder ziekmakend zijn, heeft het enorme gevolgen voor de zorg die we niet aankunnen. Meneer De Jonge, bij die boostercampagne, waarom verstuurt u geen open uitnodiging, zoals in Engeland gebeurt? Wil je een booster, kom hem nu halen. Waarom gebeurt dat in Nederland niet? Dat leidt niet tot meer prikcapaciteit op locatie. Dus wat de bottleneck is de prikcapaciteit op locatie. Overigens, die wordt geweldig snel opgeschaald. Hè. Als je kijkt naar volgende week zetten we 1 miljoen prikken. De week erna zo'n 1,5 miljoen prikken. Maar zou je dat willen? Want de toeloop heel rommelig laten verlopen, daarmee ga je niet sneller prikken. Dus de prikcapaciteit op locatie bepaalt de snelheid waarmee je kunt prikken.
En de toeloop probeer je juist zo geordend mogelijk te doen, om te zorgen dat alle capaciteit die er op locatie is, in ieder geval goed wordt gebruikt. Dus een vrije inloop ben ik niet voor. Het is eventjes geprobeerd vorige week in een van de GGD-regio's. Overigens, dat is fantastisch dat ze dat hebben geprobeerd. Alleen dat bleek tot zulke ongelooflijk lange files te leiden. Dat is niet per se winst. Deskundigen zeggen tegen ons om juist die snelheid te verhogen. Stop met de regel dat je na je prik 15 minuten moet blijven zitten. Dan kun je de boel enorm versnellen. Gaat u daarmee stoppen? Nee, daar ga ik niet mee stoppen. En trouwens, juist de deskundigen zeggen, doe dat ook niet. Ook internationaal is dat niet gebruikelijk om dat te doen. Ik weet dat een aantal huisartsen dat zegt, maar dat is omdat het dan voor hen makkelijker zou zijn om in een huisartsenpraktijk dat te kunnen doen. Maar kijk, massa maak je echt op die grotere locaties. Wat we aan de huisartsen vragen is om ons te helpen op die locatie. Dat doen ze ook trouwens. Wat we daarnaast aan de huisartsen vragen is mensen die niet mobiel zijn, niet naar die prikstraten komen uit hun praktijk, om die zo snel mogelijk te prikken. Dat is al een geweldige klus voor de huisartsen. Wat we daarnaast aan ze vragen is om te zorgen dat die mensen die in een geclusterde woonvorm wonen, zonder eigen medische dienst, om die te helpen prikken. Dat is ook wat de huisartsen doen. Ook dat is al een geweldige klus. En daarnaast, huisartsen kennen hun mensen vaak heel goed en weten dus ook wie er nog niet gevaccineerd is. Die 11%, daarover hebben we ons nog steeds de meeste zorgen te maken. Want zij zijn nog steeds het minst beschermd de komende periode. En met name de 50-plussers van die 11%. Ik zou tegen de huisartsen willen zeggen, ga daar achteraan, want die hebben we nodig. Dat zijn 4 klussen die op het bordje liggen van de huisartsen, die niemand anders voor hen kan doen. Dus alsjeblieft, beste huisartsen, doe het. Algemeen Dagblad, aansluitend NRC. Ik heb een vraag voor meneer Rutte. Meneer Rutte, een jaar geleden voorspelde u vanuit het torentje dat 2021 het jaar van hoop en licht aan het eind van een tunnel zal worden en van het vaccin. We zitten nu in een lockdown met een vaccin. Wat voor jaar hoopt u dat 2022 wordt? Ik ben even gestopt met voorspellingen doen. Ik weet wel dat Hugo de Jonge, denk ik, heel precies net schetst, en dat klopt ook. Volgend vaccin zal ontwikkeld worden zonder twijfel over deze variant. Plus dat we zicht hebben dat boosteren helpt om dit soort dingen, om mensen weer extra bescherming te bieden tegen de risico's van deze variant. Dus dat is op zich goed nieuws. Wat we natuurlijk niet weten is of er nog andere varianten komen hierna. En hoe lang het allemaal nog duurt, dat kun je echt niet precies voorspellen. Dus ik denk dat we gewoon tegen elkaar moeten zeggen, luister, corona is voorlopig nog niet weg. Dit is echt een ontzettende tegenvaller dat dit nu gebeurt. Maar dat geldt natuurlijk voor de hele wereld. We zien het overal in Europa nu een hele heftigheid uitbarsten. Dat moeten we met elkaar het hoofd bieden. Dat moeten we met elkaar het hoofd bieden. Want we kunnen niet hebben dat dadelijk te veel mensen ziek worden, overlijden, dat de ziekenhuizen niet aan kunnen, et cetera. Ja, maar omdat corona nog lang niet weg is, moet de ziekenhuiscapaciteit niet veel meer omhoog. Als je kijkt naar de Britten, die hebben 1,5 keer zoveel intensive care capaciteit als in het begin van de crisis. Daar lopen wij hopeloos achter. Er wordt veel gedacht, hè? Maar kijk, excuus. Dat wordt veel gedacht. Dat een hogere ziekenhuiscapaciteit dan betekent dat je dan geen maatregelen of bijna geen maatregelen moet nemen, maar dat is natuurlijk niet zo. Met een versnelling van de verspreiding van deze Omicron-variant, even als voorbeeld, van 2,5 dag, een verdubbeling. Dan eilt natuurlijk de ziekenhuisopnames eilen erachter vandaan, maar laten we zeggen een hele snelle exponentiële groei. Ja, dat kan je hooguit een paar dagen of een week of 2 weken misschien helpen in het moment dat je toch exact dezelfde maatregelen zult moeten nemen. Dus de omvang van de zorgcapaciteit, dat is niet zozeer het punt. Waarom wil ik het wel anders gaan organiseren naar de toekomst toe? En waarom hebben we dat ook onderdeel gemaakt van de lange termijn aanpak waarop we ons voorbereiden? Omdat we zien dat het opschalen van zorg in de ziekenhuizen nu ook meteen betekent het afschalen van heel veel andere zorg. Eigenlijk alle ziekenhuizen zijn, ook zonder die Omicron-variant, in de afgelopen maanden eigenlijk met volle aandacht bezig geweest met die COVID-patiënten. En wat je eigenlijk zou willen is dat het opschalen van de zorg, misschien bijvoorbeeld door nadere concentratie van die COVID-zorg, niet onmiddellijk ook hoeft te betekenen dat je zoveel andere zorg hoeft af te schalen. Dus het anders organiseren naar de toekomst toe, dat moet zeker. Daarvoor hebben we een expertteam aan de slag gezet dat ons eind januari voor het eerst zal adviseren over hoe die lange termijn aanpak zou zijn vorm te geven. En overigens hopen we ook in de tweede helft van deze winter al een aantal van dat type pilots. Er gebeurt al heel erg veel moois in de regio, een aantal van dat type pilots te doen. Nog een vraag voor meneer De Jonge. Is het mogelijk dat scholen straks eerder open gaan dan andere sectoren als die cijfers de goede kant op lijken te gaan? We hebben nu al afgesproken dat alle scholen nu in ieder geval voor de kerstvakantie en tot en met de kerstvakantie dicht zijn. We hebben ook gezegd, bereid je nou voor op online onderwijs daarna. Stel dat je nog langer dicht moet blijven, dat je in ieder geval die voorbereiding al hebt getroffen. Maar
Op 3 januari willen we laten weten hoe het verder moet met de scholen. En we hopen natuurlijk dat alle scholen gewoon open kunnen in de week na de kerstvakantie. Dus dat zou zijn op de 10e inderdaad. En dat is dus al eerder dan de 14e. En dat is de einddatum voor überhaupt dit pakket aan maatregelen. Op de 14e staan we hier weer met een nieuwe persconferentie om ons besluit toe te lichten van dat moment. NRC, aansluitend, nu.nl. Meneer Van Dissel, Omicron is dus omringd door een heleboel onzekerheden. Hè? Er is wel één zekerheid en dat is dat het heel snel verspreidt. Nou zijn er wat regels voor het aantal mensen dat iemand thuis mag ontvangen. En die worden dan met de kerst, mag dat aantal verdubbeld worden. Nou, dan heb je kerstavond, een eerste kerstdag, een tweede kerstdag en tegenwoordig ook derde kerstdag. Iedere dag 4 mensen. Is dat verstandig vanuit uw perspectief? Ja, ik denk dat dat meer een vraag voor beleid is, hè, in alle eerlijkheid. Ja, maar voor de verspreiding. Dus even mijn algemene antwoord is natuurlijk dat ook Omicron, hè, ook al gaat het heel erg snel, is uiteindelijk afhankelijk van contacten tussen mensen. En die contacten hebben een intensiteit, die hebben een duur en die hebben een frequentie. Hè. Nou, dat bepaalt uiteindelijk hoeveel mogelijkheid tot overdracht er is. Dus als daar meer mensen samenkomen, dan hebben we overigens ook nog allerlei basisregels, waar je toch hoopt dat men die respecteert, omdat die de klachten en de intensiteit van het contact weer omlaag brengen. Dat balanceert elkaar dan weer een beetje uit. Maar in zijn algemeenheid is het natuurlijk zo dat hoe minder contacten, hoe beter. Maar er zijn natuurlijk afwegingen, en die afwegingen liggen niet zozeer bij de adviseur, maar bij het beleid. Die maken dat je in speciale omstandigheden als kerst toch voor andere aantallen kiest. Ik hoor u zeggen, dat is dus niet mijn keuze. Het is niet mijn keuze, maar het is ook niet de vraag die bij mij ligt, hè, voor de duidelijkheid. Dus wij geven algemene adviezen aan beleid. Zo moet het denk ik ook zijn. En er is op grond van allerlei maatschappelijke impact, economische factoren, sociaal-psychologische factoren, moet daar een afweging zijn. Waar kies je uiteindelijk voor? En dat is niet iets wat vanuit de epidemiologisch-medische achtergrond moet volgen. Dat moet echt een brede beleidsafweging zijn. Wacht even, één ding. Er is geen derde kerstdag in onze voorstellen, hè? Dus, of in onze adviezen. Dus ik begrijp dat die er is, maar het zijn dus 4 dagen waarop het van 2 naar 4 gaat. Dat is 24 december, 25 december en 26 december en 31 december. En daarbij geldt ook, blijf thuis bij klachten en test jezelf of laat je testen. Doe voor je op bezoek gaat, dat geldt trouwens voor alle dagen, altijd een zelftest. Houd de 1,5 meter afstand en zorg voor voldoende frisse lucht. En voor 70 plus hebben we ook dinsdag gezegd, dat geldt nog steeds. Beperk je contacten, ook helaas met je kleinkinderen en kinderen. En hou sowieso, als het onvermijdelijk is dat er toch iemand even langskomt, 1,5 meter afstand. Ik wou dat toch maar even ook aanvullen. Nee, zeker. Hè? Dus er is altijd sprake van de mogelijkheid, heeft iedereen altijd, om aan risicoreductie te doen. En daar gaat het natuurlijk om. We kunnen niet alles naar 0 brengen, maar we kunnen het wel in belangrijke mate omlaag brengen. Maar dan hoor ik hier toch eventjes de risicoreductie vanuit uw oogpunt, zeg maar, is dus zo min mogelijk en dat is dan vastgesteld. Ja, maar we kunnen niet allemaal als monnik gaan leven. Hè? Dus laten we nou niet... Het gaat juist om risicoreductie. Dat betekent dat je een heleboel dingen nog wil toelaten, terwijl je het risico zo laag mogelijk maakt. En daar moeten we allemaal, hebben daar een rol in. Ja. Tot slot. Mijn volgende vraag gaat over de boostercampagne. Iemand die gevaccineerd is en die nu zijn booster haalt, is die dan net zo goed beschermd de komende maanden als iemand die eerst ongevaccineerd was en nu besluit toch maar wel dat vaccin te nemen en er dus maar 1 heeft? Ja, dat is een interessante vraag. Daar hebben we nog niet het definitieve antwoord op, helaas. Een kleine studie uit Engeland met wel enkele honderden patiënten, die laat duidelijk zien dat als iemand nu een primaire vaccinatie krijgt, met name dan bijvoorbeeld met een RNA-vaccin zoals Pfizer, dat na 2 weken na de tweede vaccinatie, en daar zit meteen de bottleneck, want dat heeft dus een heel traject nodig om tot dat moment te komen, dat de afweer tegen Omicron eigenlijk net zo goed is initieel als wanneer je een boostervaccinatie geeft
op een situatie dat iemand 3 tot 6 maanden geleden gevaccineerd is. Maar die boostervaccinatie heeft natuurlijk heel snel effect, want dat noem je niet voor niks een booster. Je pept dan in wezen bestaande afweer op. Dus waar een boostervaccinatie eigenlijk binnen dagen tot een week, 2 weken maximaal meteen effect heeft, is dat natuurlijk bij een primovaccinatie, waar een periode zit tussen de eerste en de tweede vaccinatie. Ja, daar zitten natuurlijk weken tussen en dan duurt het dus langer. Ik heb nog één laatste vraag, Tot slot. meneer De Jonge, die is voor u. En die gaat over de zorg. U had het in het debat over corona over noodscenario's en ziekenhuizen. Nu lees ik in het persbericht van VWS dat er voorbereidingen getroffen worden met als doel dat er ook onder de zwaarste omstandigheden voor iedereen die dat dringend nodig heeft, zorg beschikbaar blijft. Wat gaat er gebeuren als de ziekenhuisopnames weer stijgen, terwijl de ziekenhuizen nu al zo vol liggen? En dat ziet er nu wel zo naar uit. Wat we te doen hebben nu is allereerst die scenario's verder uitwerken. En dat betekent dat we heel goed op basis van de prognoses van het RIVM proberen door te vertalen in hoe groot wordt dan de vraag. En moeten we uitgaan van een aantal uitgangspunten. Wat nou als die Omicron variant ongeveer even ziekmakend blijkt te zijn als de Delta variant. Wat nou als dat heel veel minder is. Maar ten aanzien van de boostervaccinatie bijvoorbeeld. Wat nou als 80% die booster neemt. Wat nou als 100% die booster neemt. Ten aanzien van de snelheid van de verspreiding. Wat nou als dat zich met 2,5 dag ongeveer blijft verdubbelen de komende periode. En wat nou als dat zich ook gaat doorvertalen in mate van ernstige infectie. Nou, dat type aannames zoals die op dit moment uit de prognoses naar voren komen van het RIVM. Moeten we vertalen naar wat betekent dat dan voor de druk op de zorg. En dan wordt vaak gedacht aan de IC's. Dat is ook begrijpelijk, want daar zit een belangrijke bottleneck in de bovengrens van de capaciteit. Maar wat best ook denkbaar is dat dat virus minder ziekmakend is, maar niettemin door de grote aantallen toch een enorme druk geeft op de zorg. En dat zal dan misschien zich wat minder op de IC's voltrekken. Maar wel in de kliniek, in de ziekenhuizen, maar zeker ook op in de verpleeghuizen, in de thuiszorg, bij de huisartsen, op de SEH. En dat betekent dat we voor dat type scenario's een uitwerking moeten hebben en vervolgens moeten inventariseren al die plannen die er nu zijn in de regio. Die fase 3 plannen, zoals ze dan heten in de techniek. Die er nu zijn in de regio om meer capaciteit te maken. Om te zorgen dat mensen toch zorg krijgen als de vraag naar zorg heel erg veel groter wordt. Is dat voldoende om bestand te zijn tegen dat type scenario's? Nou, ga er maar vanuit dat dat bij de wat somberder scenario's zeker niet voldoende zal zijn. En vervolgens is dan het derde deel. Wat betekent dat dan voor het aanvullend organiseren van bedden? Aanvullend bijvoorbeeld organiseren van hoeveel mensen zou je thuis kunnen helpen? Hoeveel hebben we voldoende zuurstof daarvoor bijvoorbeeld om mensen thuis te helpen? Kunnen we dat organiseren ook met de wijkverpleging die dan daar zijn aandacht op richt? Kan de huisarts dat aan? Hoe kunnen we de zorgcoördinatie inrichten? Wanneer verwacht u deze scenario's af te hebben? We zijn daar gewoon alle dagen mee Ja, aan dat het snap werk. ik. Maar als wij horen dat tussen kerst en oud en nieuw de Delta-variant inmiddels al verdrongen kan zijn. En we weten dat Omicron die ziekenhuisopnames omhoog duwt. Komende dagen, komende weken zijn we daarmee bezig. En wat er af is er af en dan gaan we mee aan het werk. We gaan niet eerst heel lang zitten studeren en dan met een hele dikke stapel papier komen. We zijn gewoon aan het werk. Dit is het alledaagse werk van alle ROAS-regio's op dit moment. Om zich te prepareren voor datgene wat er aankomt. En om dat werk te ondersteunen, worden op dit moment deze scenario's uitgewerkt. Dat doen we onder andere met Defensie. Dat doen we onder andere met de mensen, vertegenwoordigers vanuit de zorg. Bereiden we dit soort scenario's voor. We gaan richting afronding, nu.nl en tot slot ANP. Meneer Van Dissel, u begon met u had het over de metafoor dat Omicron een andere jas aan heeft. En 2 prikken van het vaccin helpen daar dus niet tegen, maar een booster dan weer wel, terwijl dat dezelfde prik is. Hoe zit dat? Ja, dat is een hele interessante vraag. Het korte antwoord is, dat weten we nog niet. Het wat meer uitgebreide antwoord is dat, en daarom is het mooi dat u de vraag stelt, dat een beetje de mening leeft, althans dat hoor ik vaak, van er is allemaal afname van immuniteit en dergelijke. En dat wil ik eigenlijk hier dus niet bestrijden, maar juist aangeven dat het niet zozeer afname van immuniteit is, maar afname van het doel van de immuniteit. En blijkbaar is het zo dat je met een booster toch nog dermate die afweer weer kan stimuleren, dat je uiteindelijk voldoende kruisreactie krijgt, waardoor het toch weer werkt. Tweede punt wat ik nog wilde noemen is dat de afweer bestaat niet alleen uit antistoffen. En daar lees je eigenlijk het meest over. Dat komt omdat dat dus eigenlijk de simpelste laboratoriumproeven oplevert, experimenten. T-cel-experimenten zijn veel complexer, nemen meer tijd. Dus dat komt pas mondjesmaat vrij.
Wat daar eigenlijk uit volgt, is dat die T-cel gemedieerde afweer, dus meer de zogenaamde cellulaire afweer, dat veel meer geconserveerd is. Dus dat de afweer die je met de Pfizer of de AstraZeneca of de Janssen met name hebt opgeroepen, dat eigenlijk ook nog een goede reactie geeft tegen Omicron. De vraag is natuurlijk uiteindelijk, het is allemaal mooi die laboratoriumexperimenten, wat gebeurt er nou in de praktijk? En ja, dat is dan het punt. Ik heb net iets genoemd tegen de dame van de NRC, maar daar leren we van. En dat beeld is gewoon nog incompleet. En meneer De Jonge suggereerde net dat, hij zei dat er een nieuw vaccin moet komen, komt. Is het dan zo dat we nu met dat boosteren een soort, een slecht vaccin aan het vaccineren zijn voor Omicron? Nou, kijk, wat natuurlijk een beetje de paradox is, dat het vaccin is gericht tegen een virus wat eigenlijk al nergens meer is. Misschien nog in een paar vriezers in laboratoria, maar niet meer circulerend. Het werkt gelukkig heel redelijk tegen die alfa en tegen die delta, maar tegen die delta zien we het verloop. Hè? Dus daar zie je eigenlijk al dat het niet een optimaal vaccin is. En ik denk waar we naartoe moeten, is eigenlijk een situatie dat we de tijdspanne tussen een nieuw variantvirus en het beschikbaar hebben van vaccins, dat we dat gewoon wereldwijd, maar ook in Nederland, belangrijk gaan terugbrengen. Om te zorgen dat we veel sneller kunnen reageren als dat nodig is. En dat is natuurlijk een van die perspectieven die je naar de toekomst hebt. Dat je veel sneller wil kunnen anticiperen op een nieuw virus. Hè. De isolatie is makkelijk, de uitwisseling van gegevens gebeurt tegenwoordig razendsnel. Maar dat moet nog worden omgezet naar hoe kunnen we zo snel mogelijk een vaccin krijgen om meteen in te grijpen. Ja, dat is een van die punten op de horizon waar we naartoe willen. Tot slot voor meneer Rutte. Is een avondklok eigenlijk overwogen? Nee. Waarom niet? We hebben bedacht dat het verstandig was om het pakket wat we vorig jaar hadden in december, ik dacht tweede week december, vanaf de tweede tv-toespraak, dat pakket hier het meest effectief is en aansluit op het OMT-advies. Waarbij we wel daarin verwerkt hebben de lessons learned, de inzichten die we daarna hebben opgedaan. Bijvoorbeeld in maart dit jaar is een discussie geweest over bibliotheken en buurthuizen openstellen voor jongeren die echt anders in grote problemen komen. Dus dat soort aanvullingen hebben we hier allemaal in opgenomen. Dus het is eigenlijk een pakket van vorig jaar december. Plus dat zijn niet hele grote aanpassingen, maar kleinere aanpassingen op basis van de inzichten. Of wordt het achter de hand gehouden om nog iets te kunnen als er nog meer nodig blijkt te zijn? Wij menen dat op basis van wat het OMT ons adviseert, dat dit het verstandige pakket voor nu is. ANP. Ook een vraag aan meneer Rutte. U benadrukte net hoe moeilijk het was om dit besluit te nemen en wat een enorme druk dit zal leggen op de samenleving. Maar u noemt daarbij geen maatregelen om bijvoorbeeld bedrijven extra te ondersteunen of het geestelijk welzijn van mensen te ondersteunen. Ja. Nou, eerst over de bedrijven geldt dat de steunpakketten natuurlijk al verlengd zijn. En we kijken ook heel specifiek nu bijvoorbeeld naar de buitenschoolse opvang. Die heb ik even genoemd in mijn verhaal ook. We kijken naar culturele instellingen die nu extra geraakt worden. Maar de brede, laten we zeggen, de grote programma's, de NOW en de TVL en de bijstand voor zelfstandigen via de gemeente. Dat zijn de grote stromen aan geld die naar de economie gaan als dit soort dingen gebeuren. Die stonden al open, alleen er zal veel meer gebruik van gemaakt gaan worden dan wij dachten. Maar dat betekent niet dat die per se anders eruit hoeven te zien. Die moeten ook zo simpel mogelijk blijven in hun ontwerp. Want anders is het voor de uitvoering ondoenlijk, weten we, om het te doen. En die hebben dat heel succesvol gedaan. Het UWV en de andere uitvoeringsorganisaties hebben dat fantastisch gedaan. En de gemeentelijke sociale diensten. Maar dan moet je het wel simpel houden. Dus die lopen door. En daar zal meer gebruik van gemaakt worden. Omdat nu niet vanaf 5 uur, maar de hele dag heel veel sectoren gesloten zijn. En we kijken dus heel specifiek waar we moeten aanvullen. Waar het gaat om bijvoorbeeld jongeren. Is afgesproken dat we daar ook een aanvullend steunpakket maken om hun mentale gezondheid en gezonde leefstijl te ondersteunen. Juist ook weer in zo'n lockdown. Dat gaan we samen met gemeenten uitwerken. Ja, dat is natuurlijk allemaal vandaag gesloten, dus dat is nu nog niet allemaal. We hebben natuurlijk wel ervaring opgedaan in de vorige lockdown, van december tot later ook in dit jaar. En dan denk je dus ook aan laagdrempelige online en offline ontmoetingen, zeker ook voor mentaal kwetsbare jongeren en sport- en spelactiviteiten.
Dus daar wordt ook weer gepoogd om de lessen mee te nemen uit de vorige lockdowns. En daar hebben we natuurlijk heel veel inzichten op gedaan wat wel en niet werkt. Ja, maar ik heb het meer denk ik over het algemene uithoudingsvermogen dat er nog is in Nederland. Dat ondernemers bijvoorbeeld gewoon na zo'n lange tijd maatregelen door hun reserves heen zijn. Dat het vlees van de bot is, dat ze het moeilijker aan kunnen nu. Dan zijn die steunregelingen er wel, maar dat is niet 100% van de kosten die ze maken natuurlijk. Nee, dat snap ik. Nee, maar daarvoor geldt dat we steeds gezegd hebben, die hoofdregelingen zijn er. Waar we zouden kunnen stuiten, ook in overleg met vakbonden en werkgevers, op gaten in die regeling of dingen die we niet zien. Of wat u terecht opmerkt, dat door de duur er misschien aanvullende problemen ontstaan. Bijvoorbeeld met afbouw eigen vermogen of opbouw van schuldposities. Dan gaan we daar natuurlijk weer naar kijken. Maar in ieder geval wat ik nu al gezegd wil hebben, is dat die hoofdregelingen voorzien. En die groei, die ademen mee, dus er zal veel meer gebruik van gemaakt worden. Maar natuurlijk zijn we steeds in gesprek met werkgevers en werknemers om te kijken wat er nog meer nodig is. Ja. Hetzelfde geldt in zekere zin voor mensen die het moeilijk vinden dat het nu nog een keer op slot gaat, dat de boel op slot gaat, met kerst nota bene. Denkt u ook nou over manieren om ons geestelijk welzijn als land weer een beetje een boost te geven? Ja, maar goed, daar ligt ook een rol voor de gemeenten en die pakken die rol ook. Hè. En dat is natuurlijk, we hebben natuurlijk een land met, na Denemarken zijn we wereldkampioen vrijwilligerswerk. Dat nieuwe regeerakkoord omzien naar elkaar, dat doen we hier natuurlijk al een paar honderd jaar. Daarom sloot ik ook af met mijn overtuiging dat we hier doorheen komen. Ook de oproep opnieuw aan mensen, let een beetje op elkaar. En Bruno Bruins zei dat op die zondag voor mijn eerste tv-toespraak, half maart vorig jaar. En dat is toen een soort gevleugelde uitspraak geworden. Maar het staat ook voor Nederland, dat we naar elkaar omzien. Voor zover er dan natuurlijk toch problemen ontstaan, weten we dat in de straat, in de buurt, er zo'n rijke, geschakeerd verenigings- en vrijwilligerswerk is. En de gemeente daar zoveel aan doen, op zichzelf zal dat tot heel veel opvang leiden van deze problemen. Maar dat neemt niet weg dat je nog steeds natuurlijk heel veel ouderen, heel veel jongeren, heel veel mensen zult hebben, die om allerlei redenen, en misschien ook omdat het ook nog eens een keer komt bovenop andere problemen die ze al hadden, misschien ook geestelijke problemen die ze al hadden, of misschien ook niet, maar daar gewoon gevoeliger voor zijn. Of anyway er helemaal klaar mee zijn. En dat is echt iets wat we met z'n allen moeten doen. Dat kan niet het kabinet doen. Wij kunnen niet, we mogen niet knuffelen, maar het liefst zou natuurlijk iedereen een enorme knuffel geven en zeggen we houden allemaal van elkaar. Maar dat zal toch echt ook die gemeente moeten doen en die verenigingen. En al die vrijwilligers. En dat doen ze ook. Dat is Nederland. Dank voor uw aandacht. Análisis y opinión, entrevista, pa informar en tu tópico, entrevista, objetividad, danos mi show y nos di show, entrevista, política, farándula, actualidad, una nueva confianza.